Shelly is de grootste diva. Ik denk Shelly. Amy is... Ja, dat is Amy. Oeh, ik denk dat... Ja, Amy. Die houdt sowieso het meest van make-up. Amy houdt het meest van make-up. Echt girly, ja. Ik hou het allermeest van make-up. Ik vind het zo leuk. Ik denk dat Lisa het meest rommelig is. Als ik de kamer inkom, ja. Shelly is de meest rommelige. Echt waar, dat zie je gelijk aan de kamer. Ik ben het... Nee, Shelly is het meest rommelig. Ja, Shelly. Lisa zit het meest op de telefoon. Ik wilde zeggen Shelly. Maar ik twijfel tussen Lisa en Shelly. Ik denk dat ik het meest op mijn telefoon zit. Maar hey, zaken, hè? Daar gooi ik het altijd op. Ik ben sowieso het meest onhandig. Ik krijg alles voor elkaar, zelfs op het podium. Lisa is het onhandigste, ja. Lisa is echt super lomp. Ja. Oeh, ik denk Amy ligt sowieso het best bij de mannen. Ja, hoe kan het ook anders, hè? Ik denk dat ik de grootste flirt ben van ons alle drie. Dus ik weet niet of we dan het beste liggen bij de mannen, weet ik niet. Maar ik ben wel het meest met mannen bezig. Maar ik heb nu gewoon een vriend natuurlijk, hè? Dus daar heb ik genoeg aan. Nou, ik was een tijdje langer single dan mijn zussen. Maar dat is nou ook niet meer. Dus toen was natuurlijk best wel veel op mij gericht. Maar dat is nou ook niet meer. Amy vergeet denk ik als eerste iets belangrijks. Die kan nogal een beetje afdwalen nog. Ik. Amy is best wel afwezig, dus ik denk dat hij snel iets kan vergeten. Ik denk dat ik het hardste lach om mijn eigen grappen, maar omdat iedereen zo erg om me lacht, merkt niemand het. Shelly. Lisa lacht denk ik het hardst. Lisa heeft heel veel humor, dus wij lachen ook wel hard om de grappen, maar zelf ook misschien nog wel harder. Waarom kan het ook lachen? Lisa is het snelst boos. Lisa. Ik denk dat ik het snelst boos ben, ja. We kunnen alle drie even goed zingen, denk ik. Of even slecht, net hoe je het kijkt. Ik denk, ja, dat is een stomme vraag natuurlijk. We hebben alle drie onze verschillende kwaliteiten. Dus ik denk dat dat ons samen zo uniek maakt. Oh, die is moeilijk. Ik vind... Nee, we hebben alle drie zo ons eigen... talent in het zingen. Daar kan ik niet uit kiezen, nee. Mijn favoriete songfestivalliedje is, denk ik... Oh, dit is een lastige, want er zijn een hele hoop die heel vet zijn. Maar of een Johnny Logan liedje. Johnny Logan met What's Another Year. I've been waiting such a long time. Alexander Rybak met Fairy Tale. Conchita met Rise Like a Phoenix te gek. Mijn favoriete nummer op dit moment is denk ik dezelfde als die Amy en Shelly gaan zeggen. Weet ik bijna zeker. 24 Karat Magic denk ik. Colors of the Wind van Vanessa Williams uit Pocahontas. Ik draai nu, hoe spreek ik dat uit, de nieuwe van Shakira? Wel Bruno Mars toch? Chantaye, hoe zeg je dat? Oeh, die ik niet fatsoenlijk uit kan spreken, maar die is wel heel leuk. Chantaye van Shakira. Chantaye, hoe zeg je? Chantaye. Als ik het verkeerd zeg, jongen, ik sta zo verlul nu. Datte.